Dansvereniging Peeldancers hield zondag haar garde- en showdanstoernooi in de Schouwburg. De IJsselsteinse vereniging presenteerde 8 dansen, waaronder die van Connected. De groep danste in de categorie garde polka hoofdsportklasse. Hoe ging het? Ja, het ging op zich wel goed. Er waren natuurlijk wel een paar kleine foutjes, maar dat blijf je wel houden. Maar het is superleuk zo voor het thuispubliek, veel aanmoediging, dus dat geeft je wel een extra kick. Maar op zich ging het wel goed. Ja, het ging goed. Het is eigenlijk de beste keer dat we hebben gedanst, zeg maar. Dat was ook duidelijk te zien aan de punten. Dus het ging wel lekker, ja. We hadden 273 punten. We zijn weer een stukje omhoog gegaan, dus dat is wel leuk. Ja, we zijn nou volgens mij 4e geworden. En ik denk dat dat ook wel de plaats is die we verdienen. Maar we hopen met het NK volgende week hopen we nog goed te knallen. En wie weet is nog een 3e plaats mogelijk. Samen met Anke Vleugels kwam Lindsay als Nederlands kampioen op de bühne voor een duodans in de categorie Show Duo hoofdklasse. Zij veroverde een eerste plek. Ging ook supergoed. Ja, thuispubliek ook weer, dus krijg je ook weer een extra kick van. Dus ja, op zich ging het wel goed, maar duo zijn punten waren wat lager dan verwacht. Maar evengoed al 2,69, dus dat is ook wel prima. Behalve de 8 shows van Peeldancers namen verenigingen uit het hele land deel als laatste voorbereiding op het NK volgende week in Os. Totaal 12 verenigingen met 100 dansen. Is dat minder dan voorgaande jaren? Het is iets minder dan vorig jaar, maar ze waren er vorig jaar 106, dus ja, het zijn er 6 minder. Lian en Lindsay mochten met een groep Vibe in de laatste categorie ook nog een dans voor de jury brengen. De verwachtingen waren vooraf hoog gespannen. Ja, dadelijk mogen we modern dansen. En toevallig train ik die groep ook. Dus we hopen op een 2e plek. En we weten ook gewoon dat we daarvoor kunnen gaan. Dus we moeten daar gewoon echt knallen en laten zien dat we het kunnen. We hopen 2e te worden. Maar het is altijd natuurlijk de vraag hoe het gaat. Want we moeten echt foutloos dansen, willen wij 2e worden. Maar we gaan zo meteen hard knallen en hopen dat we onze plaats behalen. Helaas voor de dames grepen ze net naast de 2e plek en moesten zich tevreden stellen met het brons. De organisatie was in ieder geval tevreden met het toernooi. Het is heel goed verlopen. Alles loopt prima qua tijd, het loopt zelfs in en alles loopt op rolletjes, dus perfect. Volgende week is Peeldancers op het NK actief, waar alle groepen hun opwachting maken.